Een hele fijne avond. Dank dat u ons vandaag ook bijstaat. Dank voor uw aanwezigheid op ons platform. Nou, ik ben herstellende van een griepepisode. Dus ik zal mijn stem vanavond zoveel mogelijk proberen te sparen. Anders heb ik later op de avond geen stem meer. Maar welkom. God zegen voor ieder die meeluistert via de livestream of via een van de andere kanalen via welke wij uitzenden. Het is vandaag donderdag 30 april, de laatste dag van de 4e maand. We gaan een nieuwe maand in een zeer bewogen jaar, een profetisch jaar. Ik wil u vragen om vanavond uw hart te openen, om vanavond te kunnen ontvangen van onze lieve Heer. Want Hij heeft het allerbeste voor u gereserveerd om u vanavond te geven, om uw hart te vullen met het allerbeste. Maar laten we allereerst samen in gebed gaan. Laten we samen in zijn aanwezigheid gaan en hem bedanken voor deze bijzonder mooie dag. En we hebben deze dag gratis gekregen. We hebben er niet voor hoeven te betalen. We hebben er niks voor hoeven te doen. En in alle eerlijkheid, we hebben het niet eens verdiend. Maar toch heeft Hij ons vanochtend gevuld met levenslucht. Heeft Hij onze ogen geopend. En kunnen wij vandaag om ons heen kijken en genieten van de grootheid van zijn schepping. Ik nodig u uit om samen met mij in gebed te gaan. U mag mijn woorden nazeggen of luister gewoon naar mijn woorden met geloof. Laten we zeggen: Heer Jezus, dank u voor deze mooie dag die wij van u hebben ontvangen. Dank u dat u ons hebt gevuld met levensadem, onze ogen heeft geopend, zodat wij nu om ons heen kunnen kijken en kunnen aanschouwen de grootheid van uw schepping. En we vragen u om uw genade voor al diegenen die vandaag geconfronteerd worden met ziekte. Voor al diegenen die vandaag gebukt gaan door de zorgen die het leven met zich mee kan brengen. We vragen u ook uw genade voor degenen die vandaag een gebroken hart hebben. Een hart gevuld met smart, met verdriet. We vragen u om de bron van kracht te zijn. De bron van hoop. De bron van troost. Voor elk van deze personen. We vragen u ook om uw handen te leggen op degenen die vandaag gebukt gaan door de gevolgen van ziekte. Opdat zij uw genezing, uw goddelijke genezing kunnen ontvangen. We danken u ook voor de mogelijkheid die we opnieuw hebben gekregen om deze uitzending te kunnen verzorgen, die wij geheel opdragen aan uw glorie. Dit alles vragen wij in de naam van Jezus Christus. Amen, amen en amen. Welkom bij Hoop en Zegen. Dit is de editie van donderdag 30 april. En een blik op onze klok hier in de studio. We zenden uit vanuit de stad Utrecht. Hoofdstad van de provincie met dezelfde naam. Zien we dat het inmiddels
19 minuten over 7 in de avond is. Welkom bij Hoop en Zegen.
prachtig nummer. Dit is de tijd van Elia. Als u vanavond voor het eerst luistert, dan is het geen toeval. Want toeval bestaat niet in Gods koninkrijk. Er is een reden dat u vanavond op ons platform bent om te kunnen ontvangen van onze Heer. En ik kan u vertellen, Hij is betrouwbaar. Hij is trouw. Romeinen 10, vers 11 zegt ons, zo staat het ook in de boeken. Wie op Hem vertrouwt, zal niet teleurgesteld worden. Nee, niemand die zijn vertrouwen stelt op God zal teleurgesteld worden. Hij is een God van wonderen, een God die zich houdt aan zijn woord. Hij is een God die houdt aan zijn beloften. Hij is een God die niet verandert. Gisteren, vandaag, morgen tot in de eeuwigheid is Hij één en dezelfde God. En het is een God die alles onder controle heeft. Het is niet een God die improviseert, omdat toevalligheden plaatsvinden waarop hij moet improviseren. Vanavond, als u vanavond voor het eerst op dit platform bent, heeft dat een reden. Dus open uw hart om te ontvangen al dat goede wat God in petto voor u heeft. Laat uw hart gevuld worden. Laat u aangeraakt worden. Laat u onderdompeld worden in de Heilige Geest van God. We gaan naar een volgend nummer. Laten we God groot maken vanavond. Dat doen we samen, u en ik. Er zit een medium tussen ons, maar dat maakt niet uit, want wij zijn verenigd in de geest. En waar 2 of meer verenigd zijn in de geest, daar is ook God aanwezig. Laten we daarom samen God groot maken met het volgende lied. Het kruis brak uw genade.
de vijgenboom niet meer bloeien en de wijnstok geen druiven meer opleveren. Zal de economie niet meer bloeien en al mijn inspanningen geen profijt opleveren. Al zouden mijn geliefden en vrienden mij verlaten, de Heere laat mij nooit alleen. Al zou al mijn mooiste plannen mislukken en het lijkt dat ik mijn doelen niet meer kan bereiken, toch zal ik mij verheugen in de Heer en juichen voor de God die mij redt. Toch zal ik mij verheugen in de Heer, in u alleen, in u alleen, die mij redt. Al zouden mijn geliefden en vrienden mij verlaten, de Heere laat mij nooit alleen. Al zou al mijn mooiste plannen mislukken en het lijkt dat ik mijn doelen niet meer kan bereiken, toch zal ik mij verheugen in de Heer en juichen voor de God die mij redt. Toch zal ik mij verheugen in u alleen en juichen voor de God, die mij redt. Maakt niet uit wat voor situatie, toch zal ik mij verheugen in de Heer. Kom on! Toch zal ik mij verheugen. Ja, ja, ja. Toch zal ik mij verheugen in de Heer. In de Heer. De oppermachtige Heer is mijn kracht. Hij maakt mij lichtvoetig als hij brengt mij over de bergen. De Heer is mijn kracht, mijn
En dat was U alleen. Het volgende nummer is een beetje Caribisch, Calypso-achtig. CMN van Placido Ricardo Hazel. Say amen. He got you to your knees. Provide for all you need. He is your friend indeed. Say amen. He woke you up today. He's with you all the way. Wake up and say amen. Say amen. He opens every door. He gives you more and more. With him you feel secure. Say amen. Your pain has gone away. You're stronger every day. Praise him and say amen. Jehovah Jireh will provide. Jehovah Shammah by your side. Jehovah Rapha heals you deep inside. Jehovah Shalom brings you peace. Jehovah El Roy, he who sees. Jehovah Nissi, the banner of victory. Say amen. He took away your pride. He changed you deep inside. His glory's in your eyes. Say amen. His promise will come true. Great things he's gonna do. Get up and say amen. Say amen. He always calls you friend. He woke you up again. He'll meet you in the end. Say amen. His promise will come true. Great things he's gonna do. Bless him and say amen. Jehovah Jireh will provide. Jehovah Shammah by your side. Jehovah Rapha heals you deep inside. Jehovah Shalom brings you peace. Jehovah El Roy, he who sees. Jehovah Nissi, banner of victory. Jehovah Jireh will provide. Jehovah Shammah by your side. Jehovah Rapha heals you deep inside. Jehovah Shalom brings you peace. Jehovah El Roy, he who sees. Jehovah Nissi, the banner of victory. Say amen. He always calls you friend. He woke you up again. He'll meet you in the end. Say amen. His promise will come true. Great things he's gonna do. Bless him and say amen. Prachtig nummer.
We werpen een blik op de klok hier in de studio en we zien dat het is bijna 2 minuten. Het is 2 minuten voor 8 om precies te zijn. Dat betekent dat we bijna toe zijn aan de wekelijkse preek. Gods woord die wij tot u gaan brengen. Als u een Bijbel bij de hand heeft, dan wil ik u vragen om alvast te gaan naar het boek Deuteronomium. Deuteronomium, hoofdstuk 18. En daar gaan we vandaag uit lezen. We gaan eerst voor nog een liedje en daarna kom ik bij u terug met de preek van de week.
Het is 9 minuten over 8. Het is even tijd voor het woord. Open je hart vanavond om het woord te ontvangen. Het woord van leven. Het woord dat hoop geeft. Het woord dat geneest. Het woord dat nooit vanuit God uitgaat en terugkeert. Zonder te voldoen aan de bestemming die God aan het woord heeft gegeven. En vanavond wil ik het even hebben met u over tekenen en wonderen. Er wordt vaak gezegd, ja, je mag niet vragen naar wonderen en tekenen. Maar als we de Bijbel goed bestuderen, zien we dat ons vragen naar een teken op zich niet gek is. Heel veel mensen komen tot geloof op het moment dat ze een teken hebben ontvangen. Of wanneer een wonder, iets wat ze niet begrijpen, iets wat onmogelijk lijkt, gebeurt in hun leven. Hoe vaak horen wij niet getuigenissen van mensen die op het moment wanneer de nood het grootst is, uitroepen naar God en zeggen: Heer, als u bestaat, doe dan een wonder in mijn leven. Ze vragen om een teken, ze vragen om een wonder. Nu zijn wonderen en tekenen niet, dat zijn geen dingen die waar je altijd om hoeft te vragen. Want de wonderen en tekenen, als we Gods woord lezen, die komen altijd samen met zijn woord. Want God zorgt er altijd voor dat we op het moment dat iemand het woord tot de ander brengt, dat er tekenen en wonderen gebeuren. Denk bijvoorbeeld aan Mozes. Toen Mozes werd geroepen en de taak kreeg om het volk Israël uit Egypte te leiden, vroeg Mozes eigenlijk 2 dingen. Hij vroeg de eerste, en als ze vragen wie mij gestuurd heeft, wie moet ik zeggen? Maar Mozes stelde ook de vraag van: zullen ze mij wel geloven? Waarop God dan antwoordt: wat heb jij in je hand? En Mozes zegt: een staf. En dan zegt God: werp het op de grond. Mozes werpt het op de grond. En de staf verandert in een slang. Mozes ziet dat gebeuren, schrikt, springt achteruit. En dan zegt God: pak de slang bij zijn staart. Mozes doet het. En de slang verandert weer in een staf. En we zien vervolgens dat Mozes eenmaal in Egypte bij de farao aandringt om het volk Israël te laten gaan. En de farao zit vol ongeloof. Het farao heeft zijn hart verhard en wil het volk Israël niet laten gaan. En dan volgen een serie tekenen
om te bewijzen aan de farao dat Mozes gestuurd is door een hogere macht. We kennen het verhaal van de 10 plagen, van de kikkers, de hagel, de luizen, het water dat in bloed verandert. We kennen het verhaal. Dat zijn allemaal tekenen. En we lezen in het boek Deuteronomium, vanaf vers 15, lezen we het volgende. Een profeet uit uw midden, uit uw broeders, zoals ik, dus Mozes, zal de Heere uw God voor u doen opstaan. Naar hem moet u luisteren. Overeenkomstig alles wat u van de Heere uw God bij de Horeb gevraagd hebt, op de dag dat u daar bijeenkwam, toen u zei, ik wil de stem van de Heere mijn God niet langer horen en dit grote vuur wil ik niet meer zien, anders zal ik sterven. Toen zei de Heere tegen mij, dus de Heere zegt tegen Mozes, het is goed wat zij gesproken hebben. Ik zal een profeet voor hen doen opstaan uit het midden van hun broeders, zoals u. Ik zal mijn woorden in zijn mond geven en alles wat ik hem gebied, zal hij tot hen spreken. En met de man die niet naar mijn woorden luistert, die hij in mijn naam spreekt, zal het zo zijn. Ik zal rekenschap van hem eisen. Maar de profeet die overmoedig handelt door een woord in mijn naam te spreken dat ik hem niet geboden heb te spreken, of die in de naam van andere goden spreekt, die profeet zal sterven. Wanneer u dan in uw hart zegt, hoe kunnen wij het woord herkennen dat de Heer niet gesproken heeft? En op die vraag heeft God gelijk ook een antwoord. In de volgende vers. Dat zegt, wanneer die profeet in de naam van de Heere spreekt en het gebeurt niet en het komt er niet uit, dan is dat een woord dat de Heere niet gesproken heeft. In overmoed heeft die profeet dat gesproken. Wees niet bevreesd voor hem. Met andere woorden, op het moment dat God iemand de opdracht geeft om namens hem te spreken, dan zal dat altijd gepaard gaan met tekenen en met de wonderen. Maar op het moment dat iemand zegt te spreken namens God, maar dat niet het geval is, dan zullen de tekenen uitblijven. We kennen verschillende voorbeelden uit de Bijbel. We kennen bijvoorbeeld Elia. Elia die de hemelen heeft gesloten, waardoor er 3 jaar van droogte plaatsvond. Elia die vuur uit de hemel heeft doen neerdalen. En zo kunnen we vele voorbeelden geven van tekenen en wonderen die Elia hebben gevolgd. Met Elisa ook hetzelfde. En met vele andere profeten die hebben gesproken namens God en hun woorden zijn kracht bijgezet door wonderen en tekenen. Op het moment dat iemand tot u komt en zegt te spreken in de naam van God en tekenen en wonderen blijven uit, dan geeft dat te denken. En dan zegt het woord van God, wanneer die profeet in de naam van de Heere spreekt en het gebeurt niet en het komt niet uit, dan is dat een woord dat de Heere niet gesproken heeft. In overmoed heeft die profeet dat gesproken. Wees niet bevreesd voor hem. Dus als wonderen en tekenen onderbouwen, onderschrijven, kracht geven, hoe je het wilt noemen, aan het woord van God,
Waarom vragen wij dan nog steeds tot de dag van vandaag: Heer, doe een wonder in ons leven. Heer, geef ons een teken. Want de allergrootste teken en wonder heeft Jezus Christus gegeven. Er komt een moment dat Jezus in gesprek met de Farizeeërs. In dat gesprek zeggen de Farizeeërs: we willen een teken zien, we willen een wonder zien. We willen weten dat jij het echt bent. We willen het echt weten dat jij echt door God gezonden bent. Dat jij echt de Zoon van God bent. Dat alle wonderen en tekenen die zich voordoen, dat niet een toevalstreffer is, maar echt iets werkelijk. En dan geeft Jezus antwoord op dit verzoek in Mattheüs 16:4. Jezus zegt dan: dit slechte en onbetrouwbare volk wil dus een teken uit de hemel hebben. Het zal geen teken krijgen dan het teken van Jona. En wat is dat teken van Jona? Dat legt Jezus ook uit aan de Farizeeërs. Hij zegt, net zoals Jona 3 dagen in de buik van de vis heeft gezeten, zo zal de mensenzoon, en met mensenzoon refereert hij naar zichzelf, zo zal de mensenzoon 3 dagen en 3 nachten in de binnenste van de aarde doorbrengen. En daarna weer opstaan uit de dood. Op een ander moment zegt Jezus hetzelfde, ook tegen de schriftgeleerden en de Farizeeërs. En dan zegt hij: ik zal deze tempel afbreken en in 3 dagen weer opbouwen. Waar hij refereert aan zijn lichaam. Eigenlijk zegt Jezus op dat moment: ik heb de macht om aan het kruis te gaan. Mijn leven te geven. En ik heb ook de macht om na 3 dagen uit de dood op te staan. We willen tegenwoordig allemaal een wonder zien. We willen allemaal een teken zien. Om tot geloof te komen. Heel begrijpelijk. Maar het grootste wonder, het grootste teken, de belangrijkste teken die je kunt ontvangen is al gegeven. Jezus Christus gaf zijn leven voor jou en voor mij aan het kruis. Hij was onschuldig, maar nam onze schuld op zich en ging aan het kruis waar hij zijn leven gaf. En jou en in mijn plaats. En het was niet geforceerd. Hij deed het uit zichzelf. Uit liefde. Uit liefde voor jou of uit liefde voor mij. Uit liefde voor ons. Het was niet gedwongen. En hij stierf aan het kruis. En na 3 dagen is hij opgestaan uit de dood. Afgezien van alle andere wonderen die Jezus in zijn leven heeft gedaan. Waarvan we niet alle wonderen die hij gedaan heeft terugvinden in de Bijbel. Hij heeft veel meer gedaan dan de wonderen die we in de Bijbel terugvinden. Al die wonderen en tekenen die hij heeft gedaan. En nog willen de Farizeeërs, nog willen die religieuze leiders, willen ze een teken zien, het ultieme teken, het ultieme wonder, om pas tot geloof te komen dat hij werkelijk de Zoon van God is. En Jezus zegt, er komt geen andere teken
dan het teken dat wanneer ik aan de kruis ga en weer opsta uit de dood. Want die religieuze leiders begrepen dat niet op dat moment. Maar vandaag de dag, u en ik, kennen het verhaal van de kruisiging van Jezus, van zijn wederopstanding. En vandaag de dag weten u en ik dat dit het ultieme teken en wonder is, die gegeven kan worden, dat als bewijs kan dienen van de authenticiteit van Jezus Christus. Wanneer wij alles wat Matthäus, Lucas, Marcus, Johannes hebben opgetekend over het leven van Jezus en zijn doen en laten, dan kunnen wij niet meer twijfelen. Dan kunnen we niet meer twijfelen dat Jezus de Zoon van God is. Dan kunnen we niet meer twijfelen dat Jezus onze redder is. Daarom zegt Mozes ook, en Paulus refereert ernaar in Romeinen 10. Maar Mozes zegt ook, wat u zoekt is vlakbij, in uw hart en op uw lippen. Dat wil zeggen, de boodschap dat u op Christus moet vertrouwen, vertellen wij hier en overal. Jezus, God, is dichterbij dan wij denken. En toch vragen wij, Heer, geef me een teken, geef me een wonder. Doe een wonder in mijn leven, opdat ik kan geloven. Heel begrijpelijk. Het is menselijk. Maar als we vanaf een zekere afstand inzoomen, dan hoeven wij daar niet meer naar te vragen. Want het is ons al gegeven. De dood en de wederopstanding van Jezus. Daarom vanavond is mijn vraag aan u. Gelooft u dat Jezus voor u aan het kruis is gegaan? Gelooft u dat hij op de derde dag van zijn dood is opgestaan uit de dood? En als het antwoord ja is, volmondig ja, dan heeft u een hele grote stap genomen. Want dan ieder die gelooft en uitspreekt dat Jezus Christus zijn Heer en Redder is, en dat hij aan het kruis is gestorven, maar op de derde dag van zijn dood is opgestaan uit de dood, ontvangt redding, ontvangt vergeving voor al zijn zonden. En wij kunnen met heel ons hart erop vertrouwen dat door dit uit te spreken wij gered kunnen worden. Vanavond als u aangeraakt bent en u hoort dat stemmetje heel diep in uw hart zeggen, dit is het moment. Nu is het tijd om die stap te nemen. Om dat besluit, het besluit van je leven. Luister naar die stem. Luister die stem, want het is Jezus Christus die klopt op de deur van je hart. En hij wacht totdat hij open doet. Hij kan de deur openbreken en naar binnen komen, maar dat doet hij niet. Hij is een gentleman. En trouwens, die deur van je hart kan alleen maar van binnenuit geopend worden. Hij klopt op de deur van je hart en hij wacht op jouw besluit. En als jij vanavond besluit om alle zonden,
alle slechtheid, slechte gewoontes, je slechte karaktereigenschappen, de rug toe te keren, dan heeft u zicht op Jezus. Want dan heeft u een draai van de 80 graden gemaakt. En dan kijkt u naar Jezus in het licht. En als u dan begint te lopen naar hem toe, dan zal hij u ontvangen. En dan zal hij een ontmoeting met u hebben. En het mooie van dit alles is, en dat is de belofte van God, dan ontvangt u vergeving van al uw zonden. En dan wacht u een eeuwig leven. Een eeuwig leven in de nabijheid van onze Schepper. Het klinkt simpel. Maar probeer daar op te komen. Daarom zijn er mensen geweest, maar ook nog steeds, ook vandaag de dag, zijn er mensen die geroepen zijn, uitgekozen zijn, gestuurd worden vanuit Gods koninkrijk om deze bijzondere, mooie boodschap over te brengen. En zoals we hebben gelezen in onze tekst uit Deuteronomium 18. Deze mensen praten niet uit zichzelf. Praten niet namens andere goden. Maar praten namens de enige God. De God van Israël, van Abraham, van Isaac en van Jacob. Ze praten namens de levende God. De God van liefde. De God van verzoening. En vanavond kunt u zich verzoenen met die enige levende God. Vanavond kunt u ontmoeting hebben met de Koning der Koningen, de Heer des Heren. En als u een ontmoeting wilt, dan nodig ik u uit om samen met mij te bidden. Een kort gebed. Een gebed van vergeving en van redding. U kunt mijn woorden nazeggen, of u kunt ook naar ze luisteren met geloof. Laten we bidden. En we zeggen, Heer Jezus, vergeef mij voor al die keren dat ik tegen u gezondigd heb. Heb genade met mij. Ik heb er spijt van. En daarom open ik mijn hart en mijn leven. En ik nodig u uit om in mijn leven en in mijn hart te komen. Was mij schoon met uw kostbare bloed. En verander mij in een nieuw mens. Dank u, Heer Jezus, dat u mij vanavond accepteert als een kind van God. En vanaf nu, vanaf dit moment, erken ik u als mijn Heer en mijn Redder. Amen, amen en amen. Als u met mij samen gebeden hebt, nodig ik u uit om contact met ons op te nemen. De telefoonnummers staan beneden onder in beeld. We willen graag kennis maken met u. We willen graag met u spreken en u informeren over de vervolgstappen. Nu u deze ontmoeting met Jezus hebt gehad.
Als u het gebed niet met mij hebt samengebeden, we gaan even naar een lied. En gedurende de lied kunt u alsnog het gebed doen met uw eigen woorden. En tijdens het lied, u die met mij samen gebeden heeft, kunt u verder openstellen voor de Heer Jezus om meer van hem te ontvangen. Praat met hem, ontvang van hem. Dit is het moment voor de ontmoeting met de koning der koningen. Amen. En amen. En amen.
samen gebeden heeft, weet dat op dit moment feest is in de hemel. Want u heeft een goede keus gemaakt. De engelen vieren feest. Want ze zijn zo blij voor elke ziel dat niet verloren gaat. En daarom is er feest in de hemel. Omdat u een goede keus hebt gemaakt. We hebben een blik op de klok hier in de studio en we zien het is 10 minuten over 11 minuten inmiddels over 8:30. We gaan verder met het muzikale deel van het programma. En het volgende nummer is een prachtig nummer. Ik ben vrij gekocht. Prachtig nummer. Luister naar de tekst. trok hij mij eruit. Toen ik in de put zat, trok hij mij eruit. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Jezus redde mij. Ben zo blij. Jezus redde mij. Ben zo blij. Jezus redde mij. Ben zo blij. Jezus redde mij. Singing glory, hallelujah.
praise the Lord with me. Let me see you now. Go crazy. Here we go, sir. My God is good. My God is good. Everything a double, double. Hey, your house so double, double. Your money double, double. Your business double, double. Take it as high as you want. In the morning when I wake up, I will sing my praise unto you, my Lord. Hey, and I will shout, I will dance to you, for you have been my help from now to live. Somebody scream, hey, your God is good. Oh. Hey, your God is good. Oh. Sing, hey, your God is good. Oh. Let me say it. Everything a double, double. Your house so double, double. Your car so double, double. Your children double, double. Now let me see, take it as higher as you want it. Double in your money, double in your business, double everywhere. Come on, higher, higher. Let me see, take it very higher. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Hey, mate, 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 mama, yeah. Oh. All right, listen right now, like listen about it. This way. Twimbalelu, twende kulumbano, say one of it. Zambi wamo. What's that? Come on, give it to your neighbor. Zambi wamo. Hey, Zambi wamo yo. Zambi wamo yo. Are you ready? Zambi wamo yo. Iyakalekale. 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 Let me sing. Chisel, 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 chisel. Somebody praise the Lord with your dance now. Let me see you. Come on, come on. Lua, lua, lua. Lua, yes, lua. Lua, lua, lua. Lua, yes, lua. Lua, lua, lua. Lua, yes, lua. Can we celebrate tonight? Can we celebrate tonight? Are you ready to celebrate? Are you ready to celebrate? Here we go. Come on, let me see. Celebrate, celebrate, celebrate. Up there, come on, celebrate, celebrate. Somebody scream. Here we go. Suka chini, chini tena. Suka chini, chini tena. Suka chini, chini tena. Suka chini, chini tena. Kala panzi, kala panzi, kala panzi, kala panzi. Suka chini, suka chini. This way, this one, this one, this one. What's it? Telemuka, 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 telemuka. We're coming up. Banda, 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 banda. Can we celebrate one more time? Here we go. Come on, celebrate, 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 celebrate. Let me hear you scream. Hey, your God is good. Oh. Come on. Hey, your God is good. Oh. Let me hear you. Come on. Sing. Hey, your God is good. Oh. One more time. Hey, your God is good. Oh. Now this is right. Everything a double, double. Your money double, double. Your business double. Let me hear you say. Your house so double, double. Everything a double, double. Everything a double, double. Come on, mate, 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 mama, yeah. Let me hear you scream. Let me hear you scream. Give him praise. Hey, scream again. Let me hear you give him a voice for noise. Until
Ja, God maakt inderdaad vrij. Het is inmiddels 4 minuten voor 9. Dat betekent dat we naar het laatste liedje gaan draaien voor vanavond. Heel veel dank aan iedereen die ons vanavond vergezeld heeft op dit platform. En voor al degenen die ons op een later moment gaan beluisteren. Ook bij deze dank. Dat de vensteren van de hemelen opengaan en dat Gods zegen neerdaalt op ieder van jullie. En laten we zeggen, tot volgende week donderdag. Dan zijn we weer terug op hetzelfde tijdstip met een andere editie van Hoop en Zegen. En morgenochtend om 11 uur zijn we weer terug. Ja, we waren een week ziek geweest, maar we zijn inmiddels redelijk hersteld. Dus morgenochtend zijn we weer terug om 11 uur in de ochtend, Nederlandse tijd, met het programma in het Papiament. En maandagavond zijn we op dit platform aanwezig met het programma in het Spaans. Nou, dus voor iedereen wat wils. Heel veel dank voor het luisteren en God zegen. En laten we zeggen, tot morgenochtend of tot volgende week donderdag.